Wanneer de mensen naar huis mogen? Nee, nog niet. We zijn nu aan het kijken naar vervangende huisvesting. Vervangende huisvesting, ja. Eerst iedereen aan het registreren om precies te weten wie uit de flat is gekomen. Mm-hmm. Dus dat gebeurt nu allemaal. Iedereen van de hulpverlening is nu aanwezig. Dus dat wordt nu allemaal bekeken. En daarna gaan we zoeken naar vervangende huisvesting. Okay. En ook kijken wie er met zijn opgenomen in de ziekenhuizen. En uiteraard hoeveel slachtoffers er te betreuren zijn. Ja. En hoe staat het op dit moment met de brand? De brand is bijna onder controle. Op de bovenste etages is de brand weer nog bezig. En dat is wel onder controle, is mijn indruk. Maar nu gaat onze zorg uit naar alle mensen die nu familie en vrienden zijn kwijtgeraakt. Ja. Om te zorgen dat die goed verzorgd worden in de komende uren en dagen. Ja. Nou, bedankt voor je tijd. Graag gedaan. Succes. Ja. Ja. Dat is er een stuk. Ja, je hebt de mensen op de foto te zetten.